Wist nog dat we de vorige keer naar het heegste punt van Nederland west hadden, naar Vaals? Joet bloeien we wat dichter bij ons. En dan ze klaar van de start. En jij hoort het niet op z'n 4 mogelijk gekomen. Fort is de fietser, Fort is de auto. De skieleneur, ja dat wil vanzelf van die meter, dat gaat erin al. Maar een skieler op het zand, dat kan toch nooit? Uit die dingen, inhoorn, draven, kom op, kom op. Ja, asfalt, onloeken, vlug, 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 kom nou. Huppakee, Fort Berze, inhelling. Ken nog. Hier vanuit de Belvedere liep het wel of heel Friesland green is. Grijden, bos, maar er hoest maar een heel iets eindje die kant uit. En dan is het al heel oors. Elke dag komen hier honderden auto's langs. Meesten die naar Ljouwert moeten voor haar werk of om boodschappen te doen. En vrachtauto's, die spullen ophellen of voortbrengen. Eens is het hier nooit stil. En vooral in de spits, als alle mensen tegelijk naar het werk gaan of weer thuiskomen, nou, dan is het je druk. Maar ja, dat is al zo dat je hem tegelijk naar squallen gaan met z'n allen. Vier voordat die auto's door de fjouwbaans dik rieden, is er eens alleen maar lang. Er is dan al heel wat rekenen hoe de dikker aast krek lezen moet. Er bent tekeningen maken. En er wordt eerst met wetter een hele protestant op het plak spuiten dat de dik aast komen moet. Want de groen is er vaak net stevig genoeg. Kist hier al een beetje zien weten naar je die komt. Haast vroeger zelfs misschien in een zandbak ik wil dikken maken. Het liep het er wel wat op. Oer het zand komt er nog een laag stjentjes om het nog steviger te maaien. En dan kan het asfalt erop. Langs een sneldiek rennen. Ik zei langs een sneldiek rennen, dat mij zelfs nooit. Dus vandaar. Dit is een fjouwbaansdiek. En ijs kan het verkeer nog wel aardig doorrijden. Maar het wordt hield die drokker. En waar wit staan een peer hier ik wil eindeloos lange files krijg als in een rane staat. Het wordt hield die drokker. De regering beziekt dat wel op te lossen, maar toch komen er heel iets meer auto's. Wat misschien helpen kan, is dit. Nou, maar wij beiden een eindje dezelfde kant op, dat ik dacht, ik stap in. Carpoolen zou dat heet. Je bent een echt verstokte carpooler, hè? Ja, dat kerst ondertussen hard wel zitten. Ik carpool al 11 jaar. Sinds ik in Lauwert werk. Ik ben dan in Gasterland. Ja. Carpool ik. En carpoolen dat betekent dat er oormeesken elke dag mee om mij rijden? Ja, of mij rijden of ik uit mijn oren maai. Waarom doe je hem dat? Er zijn meerdere redenen voor. Zelf kom ik uit de natuur- en milieubeweging. Dat is ook mijn werkgebied. Dus ik vind het voor het milieuoptiek heel belangrijk. Hoe minder auto's op de dik, hoe beter. Hoe minder brandstofverbruik, hoe minder filevorming. Maar een ander aspect is gewoon het kostaspect natuurlijk. Je drukt hem de kosten nogal aardig. Een ander aspect is dat diegene die net rijden hoeft, die de auto thuis bloedt, dus de partner, als die er is, wat er onder is, die kan de auto gewoon gebruiken bloeien. Je hoeft niet de auto. Het is een stukje gezelligheid.
Toen zit je natuurlijk, die rijken die overal in de auto. Ja, en waar rieden we nou heen naar een oorbedrijf in Ljouwert? Wij rijden nu naar een oorbedrijf. Ik werk zelf op het provinciehuis. En ik heb in de laatste tijd 2 kaartpoelers die werken bij het Wetterschip. Ja. Wetterschip Friesland. En één werkt bij TBL Tetra Pak. Nou, goed, je zit op de carpooler, dan ga ik er weer uit. Je bent er? Bedankt. Ja, Goeie reis. Dank je. Hoi. Kun je stappen? Hey, bedankt. Goeie reis. man. In Friesland is een soort wetter. En met name Simmers, als er een protte bootjes op het wetter binnen, dan moet auto's en fietsen heel vaak voor de bregen wachten. Nou, dat wisten ze hier ik. En daarom hebben ze hier dit betocht. De auto's in een tunnel onder het kanaal terug. En het wetter oer de dik heen. Een aquaduct. En zo hadden de auto's en de skippen geen last van elkaar. En zo wie het nog net hier zo lang lien. Auto's en skippen geen last van elkaar. Zo'n aquaduct bouwen is nog een hele tour. Eerst wordt er een jippenkoele naast het kanaal groeven en daar wordt dan het betonnen aquaduct eerst bouwd. Als het helemaal klaar is, laten ze de jippenput vol rinnen met wetter. Die grote betonnen bak druwt dan een beetje op het wetter. En zo kist hem dus als een skip van het ene plak naar het oren loeken. Heel stadig giet dat, met lange stielen kabels. Hier bij Grauw had ze er wel een dag oordien voordat het aquaduct goed op zijn plak lei. Zo dus. Dan hebben we de Diektrode-tunnel online en kunnen de auto's onder het wetter rijden en de skippen maar doorheen varen. Dit aquaduct bij Grauw wie wel heel wat nedig, want door dit kanaal varen een protte vrachtskippen en olietankers. Het is altijd druk in het Prinses Margrietkanaal, dat west door Friesland rint van de Lemmer naar Grace. Dus even zien hoe dat maar de mensen gaat. Ja, dit af, pas op die bril. Jammer, maar verder wel relaxen zelfs. De fietser. Eens even zien hoe dat maar de conditie van de fietser is. Nou, had een aardige cadans en er zit lekker tempo in. En het ziet er nog zelfverzekerd uit. Heel keurig. Dan de skieleneur. Die is aan de wienheading, dat is duidelijk. Maar wat is dit leertsvier? Ja, dit valt net aan. Helemaal werken we op die skielers. En uw renner uiteindelijk, die docht het haar aan alle tijd. Zag ze nou eens rennen. Het fluit het nog. Het is heel relaxed. Ja, 4 kom je er net mooi, maar leuk is het wel. Nou, maar eens even zien hoe het staan is. In een auto, 2 fietser, 3 skieler en de kuier er helemaal achterop. Dieken, kanalen, bussen, treinen verzels. Bussen en treinen, dat nemen wij het iepenbier voor 4. En dat wil zeggen dat iedereen er gebruik van maatje kent.
Vanuit Ljouwert kiest met de trein alle kanten op. Naar Heerenveen en dan verder het hele land terug. Utrecht, Amsterdam. Naar Grace en naar Snits, Hielpen en Staren. Dat verkeer dat is vanzelfs net iets van de laatste tijd, want mensen gaan altijd al onderwijs west. Het ging alleen nog net altijd zo makkelijk als nou. Lang lien, dan roemden mensen van het ene plak naar het oren of ze gingen mijn hinder. En later gingen ze mij skippen. En nog weer volle letter, toen pas kwamen de eerste fietsen en auto's. Van A naar B, of een reis van B naar C. Maar de bus of valt op bed, maar de trein of jumbojet. Onderwijs van A naar B. Altijd wollen meesken bezen, werd ze op dat stuit net binnen. Wollen ze er dadelijk zinnen, kerst het in de boeken lezen. Van Columbus en zien reizen, maar het zielskip erop daar. Streek de zeilen en door bakboord vanuit Amerika. Onderwijs van A naar B, of een reis van B naar C. Maar het hinder en de wijn, op de fiets het hele eind. Onderwijs van A naar B. Altijd wollen meesken hudder kennen dan ze rennen. Bouwen motors op haar karren, molen race en vliegen kennen. Van Apollo en haar reizen, mijn raketten erop daar. Bij de trein skeert de bocht om, op een wanne hiep hiep hoera. Onderwijs van A naar B, of een reis van B naar C. Maar de skelter of het skip, een F-zegje in een wip. Onderwijs van A naar B, onderwijs van B naar C, onderwijs van C naar D, onderwijs van D naar E, onderwijs van E naar F, onderwijs van F naar G, onderwijs van G naar H, onderwijs van H naar I, onderwijs van I naar J. Dit is een gebouw uit de tijd dat er nog een heel soort verkeer door het wetter ging. Een wetterpad. Snits is een stad. En om een stad heen, daarom vroeger een morre. In die morre, daar zie je het een patten, want ja, die stad die moest wel in- en uit kennen vanzelfs. Nou hier is het patten dat de dik erin ging, maar ik wetterpatten. Op oude tekeningen van Sneek kist goed zien dat er morren om Snits roemen, met patten erin. Gewone patten en wetterpatten. Joch zat er vroeger nog dwarren voor de patten zitten. De klok van deze patten die rent altijd 5 minuten voor. Dat wie voor degenen die altijd wat te let kwamen, dan hielden die jongens ik nog een kans om de stad weer in te komen. Want jongens, dan komt de patten dicht. En dan zit het jaloeren er haast op. Maar we maar eens even zien wat als eerste aankomt. Wat het vis te rieden had. Ja, dat is echt lekker makkelijk voor zelfs. De auto. Maar je motor erin. Je kunt erin zitten. Je hoeft er niet van te doen. En je liet alles achter je. Makkelijk toch? Kom het daar nog? Autootje? Ja, autootje hè. Maar wel lekker makkelijk. Maar goed, wel eerste. Daar zit ik in twijfel bestaan litten. Maar waar wordt het tweede? Is het de fietser? Of is het toch de skieler? Skiel die nou toch? Kom op. Het kan nog wel.
Nee, ik denk toch dat het de fietser wordt. Ja, fietser correct eerst. En dan de skieleneur. Helemaal uitput is ze. Jongen. Ja, 10 kilometer bollen eind. Maar ja, auto wint voor zelfs 4 waai. Ja, ik van die fietser. Spietig. En dan is Keierster. Een hele kilometer. Ik bedoel, zit om zich net op met dat rennen. Als je ook nog in een vliegtuig ziet, dan weet ik nou, bij Parijs. Of in een raket. 20, 19, 18, 17, guidance released. 15, 14, 13, 12, 10, 9,